Is dit een vlog van Marit Bosman in de Efteling? Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe video. Mijn naam is Marit Bosman en ik heb een nieuwe video voor jullie. Ik ben namelijk naar de Efteling geweest met een aantal superleuke mensen. En daar heb ik natuurlijk ook alles vastgelegd voor de vlog. En heel veel plezier met kijken. Hallo allemaal, vertel eens waar we zijn. Waar zijn we? Efteling! Oh, spoiler alert. Efteling! Daar is de Efteling en we gaan vandaag met z'n allen naar de Efteling en hebben we er zin in. Yes! Ja! Frank, oh daar ben jij. Yay! Frank is aan het vloggen hoe Marit aan het vloggen is. Precies. Ja, is een vlogception. En we zijn binnen. Je zegt dat kijken. Hi. En we zijn binnen bij de Efteling. Dus het ging ook best wel snel, want we hadden al van tevoren al een kaartje gekocht. Dus we konden eigenlijk alleen maar scannen en toen konden we naar binnen. Dus en we lopen nu waarschijnlijk richting Symbolica, denk ik. Ja. Ja, richting Symbolica, dat is de nieuwe attractie van de Efteling. En even kijken, volgens mij staat er echt een hele lange rij. Maar daar gaan we dus als eerste in. Ja, nu. Is dit een vlog van Marit Bosman in de Efteling? Alle dekken des Globus den Weg hierher gefunden haben. Leuk. Leuk. Ja, ja. Leuk. Aanrader. Doen. Ja. Ja, lang wachten, waard. Ja, hoe lang hebben we gewacht? Meer dan een uur volgens mij. Ja, 70 minuten, denk ik. Ja. Dus, maar we gaan nu naar Vliegende Hollander. Vliegende Hollander, de achtbaan. Michiel de Ruiter. Oh nee, wacht, dat is een film. Dat zou 30 minuten wachten zijn. Ja. We gaan kijken of de wachttijden kloppen die in de app staan. Is dat onze taak voor vandaag? Ja, is goed. We gaan de wachttijden checken. Gaan we doen. Hoe accuraat zijn ze? Ja. Dan moeten we dan meten vanaf het moment dat wij erin gaan staan. Ja, zeg een stopwatch aan. Ja. Eigenlijk wel. Oké, daar gaan we. We zijn net in de Hollander geweest. En hoe lang moesten we wachten? 32 minuten. Accuraat. Dus het klopt, inderdaad. En ik tril nog helemaal, want ik vond het echt zo eng. Echt heel eng. Ik heb zo kaart gegild. Dus als je hier kan je nu een foto zien van mij, zeg maar. En die wordt nu groter. Zo, kijk, zie je dat? Ja, we moeten allemaal weer monteren. Ja. Je weet dat ik je graag aan het werk zet. Dat is waar. Geen naambakjes. Niet zoveel naambakjes. Nee. Hier staat een naambak. Nee. Wacht uit, is 10 minuten. En we gaan nu Joris en de draak in. Zoals je meteen kan horen. Ondertussen ziet mijn haar er ook niet meer uit van de achtbanen. Maar ik ben net in Joris en de draak geweest en ik vond het echt zo eng. En dan kan je hier weer die foto zien hoe ik er zeg maar bij zat. En ik vond het echt zo eng. Dat was echt niet normaal. Dan kan je daar ook nog Frank, met Alicia en met Niek. Dus en we gaan nu richting dat treintje. Dan gaan we naar de andere kant van het park met Carnival Festival. Dus, we zijn aangekomen, daar is de vogelroep, maar daar is carnaval. Dat is dat muziekje. We gaan nu naar Carnival Festival, denk ik. Hoe lang? Carnival Festival? Ja? We zijn met z'n allen live gewoon. De hommels gaan weer weg. Oh jee. We stonden net stil. Here we go again. We gaan nu de droomvlucht in. Dat is ook weer zo'n sit-ride ding. Dus daar gaan we nu in. We zijn gestopt. We hebben net dus droomvlucht gehad. Maar we zijn nu even bij droomvlucht even gaan drinken. Dus ik heb een latte macchiato. En dat
ga ik weer opbrengen. Maar is hier bij of niet? We zijn net voor de tweede keer in Symbolica geweest. En ik had nu een andere route, dus dat was wel erg leuk. Ik ga zo meteen wel weer naar huis, want ik ga vanavond nog weg en dan zie je het in een andere video. Maar we gaan nu iets naar een spookslot-achtig iets, gaan we eventjes heen lopen. Dus en dan zit het dagje echt in alweer op. Ik loop op dit moment weer richting de uitgang. We gaan nog door Eftelingen, alleen ik ga naar een feestje en... Oeh. Nou! Zet, sorry. Maar dat kan je zien in een andere vlog. Maar zeg tegen deze mensen alvast doei! Doei Frank! Doei! Doei Alicia! Doei Nick! Doei. Oh, wacht! Hier staat een naambalkje. En hier staat mijn naam, denk ik. Oh nee! Niet. Nee, oké, dat was het. Van Alicia ook nog. Die staat nee. Hier. Ja. En ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. Vergeet natuurlijk niet je duimpje omhoog te doen. En hieronder kan je abonneren. Zou ik heel erg leuk vinden als je dat doet. En dan zie ik je bij een volgende video weer. Doei doei!